guys, welkom bij nog een video van Rijmklits Kritiek. Vandaag ga ik voor jullie wijzen die top 10 Facebook groups waarin jij je muziek kan publish om een grotere audience te bereiken. De meeste van ons upcoming Rijmklits artists bouwen hulle fanbase op Facebook. En dat is waar ze al die talent krijgen. Ik krijg zelfs mijn muziek wat ik review daar zo bij je talentvolle Rijmklits was geondervind door Facebook. So Facebook is een baie, hoe kan ik nou zeggen, een goede app om je muziek te sturen. Right, voor ik begin met die top 10 Facebook groups, wil ik niet eens om die video like. Gaan follow mij op Instagram, follow mij op Facebook. En ja, laten we beginnen met die video. Reg, nou, aan die 10e plek wil ik voor mijn groep gewazen zit, Rijmklits Kritiek Track Reviews. Ik heb die groep vandaag opgemaakt. Je kan gaan joinen zo en nog members invite om te joinen. En ja, en je kan ook jouw muziek publish daarin. En misschien daar review ik het op mijn channel. So ja, die links zal ik in de description lossen. Oké. In de plek komen Afrikaans muziek, hip-hop, R&B, etc. Met 70 members. Zij kan haar zo join. De link zal in de description is. En ja, bij nummer 8 heeft ons voor Afrikaans hip-hop quotes. Nou, die groep heeft 271 members. So ja, die link in de description. Dat is alle groups. In die 7e plek heeft ons Afrikaans freestyle rap. Nou, die groep heeft 739 members. So ja, ze kan voor hem joinen in je muziek publishen in great group. Reg, in die 6e plek heeft ons Afrikaans rappers, hip-hop, /R&B met 684 members. Zij kan hem gaan joinen. Die link is in de description. In 5e plek heeft ons Perel Valley rappers. Die groep is op die ogenblik bij 1.6k members. 1600 members. So ja, definitief kan ze haar join. Die audience is groot. Het is niet Perel, het is specifiek Perel rappers wat daar is. Als andere plekse rappers ook zo. Ja, ze kan haar join. En in 4e plek heeft ons die beste nieuwe Afrikaanse rappers. Die groep heeft 1.5k members. So ja, ze kan voor hem join. Ja, en in die 3e plek heeft ons voor South African Afrikaans hip-hop music. En die groep heeft 3.1k members. So ja, ze kan voor hem gaan join. Ja. En aan die 2e plek heeft ons die groep Praatsaam Rijmklits Republiek. Die groep mensen heeft 6.4k members. So ja, ze kan haar gaan join. En in eerste plek die groep met de meeste members is Afrikaans hip-hop SA met een totaal van 9105 members. So ja, deze groep met de meeste mensen. Dankie voor jullie wat gewatcht het. Los een like, comment als ik een groep gemis het misschien. En ja, maak dit zeker jullie join elke groep. En een fun fact voor jullie. Als jullie mensen invite in een groep, die hoeveelheid mensen jullie invite in een groep, dan gaan die meeste mensen jou goed zien eerste wat zij in die groep geüpload. Maak nou voorbeeld, ik invite 20 mensen
na 'n groep toe. En as ek iets post in die groep, gaan hy 20 mense wat ek ge-invite het 'n notification kry dat ek ge-upload het in die groep. En so maak net seker julle invite julle mense om die groeps te join. So is 'n wen-wen saak eintlik. So groei die groep se members en so kry jy ook gevaarlike publishing. So ja. Okay, dankie vir die wat gewatch het. Like, comment en subscribe. Ruimklets kritiek, signing out. What the fuck is